Eigenlijk ben Ali en ik together begonnen in de binnenkleding. Zitten in de binnenkledingparty, zeg maar. En ik als zoontje hier en Ali 14 hier. Nou, ik ben wel pro-Fries. Ja, voor Fries. Oh ja, sure. Ja, dat ga ik wel weer, hè? We zullen nooit een winkel beginnen. Maar Ali haar eigen en heren staan altijd even. En via jaar ik dat vrij snel. Dus we zijn er voort bovenop dopen. Gaan we iets online. En we zijn daar verrekt dus niks weer beginnen. Kleine zei gewoon, vragen ze wel heel vaak van wat betekent dat? Vooral de Hollanders, zeg maar. Nou ja, dus gewoon kleding en zo. Dus ja. Zo'n alleen hebben in 2013, dat weer de diepste crisis ooit volgens mij. Maar we zijn minder kind net, het wordt alleen maar beter. Wat smiet het op? Uw klanten vinden gewoon hartstikke leuk. De meesten die dus volg je op Facebook, die hebben ik volgers in bijvoorbeeld Brabant. Kijk, ze hier even betekenen. Dat is een Fries. Die volgt dus ook. Had je nog nooit in een winkel geweest volgens mij, maar die vindt het gewoon super leuk om de filmpjes in het Fries te zien. Een mooi broekje, die kun je combineren met je truiken. Ik maak hem even met zien, het zou mooi pas komen, maar het is goed kwam. Ja, soms worden we er wel weer verrast. Ja, dat wordt gewoon te weinig broekt. En we vinden het gewoon heel leuk en het onderscheidt die van andere bedrijven. Gewoon gezellig muilkoor. Dat is het, zo is het winkeltje een beetje. We zijn natuurlijk geen harken. Ik bedoel, komt er een in die dus in het Nederlands oorspreekt, praten we rustig Nederlands weer om. Maar vacifiert het kan praten we altijd Fries. We hebben kwartlien hebben een oproep gedaan voor Fries goed voor het mondkapje. Wat natuurlijk nog heel actueel is. Nou, daar hebben we super leuke reacties op gekregen. We hebben soms echt slap online. Nou, en degene waar we het nou van uitzocht hebben, dat is dus moelenmoedske Jan. Dat kun je makkelijk weer omvertalen naar het Nederlands. Dan weet ik nog vliebevanger, smoeltanga en dat soort woorden. Ja. Dus hartstikke leuk, maar het maakt natuurlijk ook wel een beetje bruikbaar met het wijzen. Deze is echt super leuk. Ali had het vorige week ook al even zien laten. Ga ik wel zien. Nee, we doen het net in het Nederlands, maar dat lijkt wel eens gewoon net. Ik heb in het Fries, ik heb altijd in het Fries, maar anders ben ik het net, zeg maar. Broek het Fries gewoon. Mensen die volgen wel, die volgen die dan toch wel. Het komt wat eigener hoor. Als het Fries broekt, dan is het wat dichterbij. Als het Hollands broekst, dat is wat een stapje van die aard, denk ik.